Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of dan 3. Goedemorgen Charles, we zijn dus weer in een nieuwe dag, maar ook de laatste dag. Wat we moeten nu doen, kijk, mijn poeze is hier bazaar aan het opkramen. En die tenten, dat moeten ze plat. Ja, dat is de bedoeling, als je naar huis moet, dan wil je ook een moeilijke tenten laten staan. Je kunt dat wel, maar het is zo'n kostelijk grapje. Dus we gaan nu de tent afbreken en we gaan dan gaan jumpen naar Jump Sky. Een trampolinepark nog. Ja, dat is ook nog een eerste. Ja, ik ga wel hier en daar nog wat filmen. Maar dus nu moeten we weer de tent een beetje afbreken. Daar hebben we geslapen. Het was al 45 graden naar binnen, maar goed, wat. Hier, ja, kijk, dat is dus de tent. Ja. Hij is vreemd wel meer of keer zien van twee. Maar goed, kijk nu nog, kijk, het was een afbreken. Ik ga dan een timelap bazaar van maken. Maar ja, ik weet niet hoe dat marcheert met dat camera, bazaartje hier. Dus was er gewoon afbreken. Misschien tussendoor dat ik nog een keer een filmpje maken. Hallo. En anders tot in Jump Sky, ja. Ja, amai gasten, die luchtmatras hier, vooral die lucht eruit te krijgen, ik ga dat hier slim aanpakken. Nee, kijk ze. Ga ik mijn rip leggen en rollen naar daar. Al het lucht eruit gaan. Hoor je het? Pssst, zeggen. Pssst. Hé, als dat weer die slimme zien is van ik. Voilà, ze, dus luchtmatrassen is. Hé, luchtmatrassen niet meer nu. Allee, salut. Hallo gasten. Ja, we zitten hier nu dus in Jump Sky, kijk, hier, Jump Sky. En wanneer ik jump, nee. Maar het probleem is, dat is hier dus pas donker, ze zeggen hier disco jumpen. Dus voor te filmen gaat dat al ten eerste hen te vetten zijn. En ten tweede, ze spelen hier van die commerciële muziek. Als ik dat gebruik in mijn filmpjes, krijg ik dat niet online, omdat ik zo moet betalen. Of omdat ik weet ik veel wat. Een error, weet ik hoeveel. Omdat er muziek in zit. Als je weet hoe het werkt, like vorige keer, er zat een liedje in van welk was het weer daar? Jason Derulo daar. Ja, het kost het er niet op zetten. Ik heb er moeten uitknippen. En maak ik geen te handen in. Dus misschien ga ik hier hun een beetje filmpjes maken, maar zonder al te veel te babbelen. En toen mijn eigen muziek zie, we gaan zien, ja, weer backflips en de nette breedte en ja, de gekende jumpfilmpjes. En kijk, dat is hier raar, dat is hier een muur zwart, een muur geel. Dan is er een beetje Maya erbij. En mijn poes is aan het drinken. Is het lekker? Blauw Aquarius. Steek je tong het? Je tong is heel blauw. Dat. Ah, die min ook. Ja, dat je nog nooit met dat moet ik kijken. Dat weet je dan een beetje weg. Maar wanneer ik eens hier een backflip doe, we mogen eigenlijk weer nog niet springen, maar we gaan dat toch doen. En weer op een backflipje. Proef! We moeten dan nu toch hard doen dat we niet vallen, ja. En een beetje trainingen willen we. Gewoon blauw te gasten.
Arne, Arne. Oef, dat hoor je het al. Ga even naar het. Hey. Ja. Ja. Oh shit. Ik ging een meter in de lucht. Het is er ook een springkasteel. Hoi. Jebla. Woes. Hey. Je ziet er echt niet van, maar ja, hou. Ja, amai gasten. Ik heb veel te warm. Ik heb dat ver gejumpt. We hebben toen de GoPro een beetje aan de kant gereden, dan een beetje gejumpt. Poes dat en ver uit een net gebroken. Goed gedaan. Zeg ik ook, ik kan een backflip proberen. Krach, zei dat, ja hou. Kijk, hier met mijn auto boom vuil geladen. Eigenlijk had ik gezegd, doe ik een backflip. Maar ja, kijk, met mijn auto ver met vuil geladen. De kofferbak is nog 10 keer zwaar. Die zit prop vuil. Maar ja, ik ga dat nu niet open doen of het vliegt er al uit. We houden nu een beetje moeten rijden met een auto weer naar rust. Ja, we kunnen er hier moeilijk blijven. Nee, hier in, waar zitten we er weer? Puinbroek, Locristi. West-Vlaanderen, we moeten weer naar West-Vlaanderen. Nee, gasten van eigen staden weer naar Rusland. Die meervraag dat je nog een klein beetje vooruit zou kunnen rijden alsjeblieft. Yo gasten, hey, dat is hier het warmers, hè. We ben ik hier gewoon aan het rijden en dan ben ik zit ik hier op een boot met een auto, echt heel raar. Kijk, maar ik ga niet goed zien nu. En mijn poes zit hier ook, hè. Hey, we zitten op een boot. Hey, echt, een pomp voor van de ene kant aan de andere kant. Want kijk, ik ben GPS, je kunt zien hè, van hier voem naar daar. Hey, dat is echt nice doen. Ik voel het een beetje wiebelen, hè. Wow! What the hell, man? Ik ga dat filmen nou weer in, of ja, varen. Wow, zo zot, jongen. Hey, gasten, we zijn aan het varen, hè. Kijk, je kunt het daar zien, Ha! Je zet ik hier met een auto met een boot. Hé, maar zo chic. Kijk! Moho! Hey, dat is echt chic, gasten. Ja, wow, yo. Hey, dat is echt wel... Het staat er ook gewoon een dude gewoon te chillen, nee? We weten wat al niet is. We zitten hier op een boot met een paar auto's, met een camion. Hier met een hol van... Morofijn, gasten. Voilà, gasten. Kijk, wat je kan zien, staat ik hier een appret met BMW'tje. De inderdaad heeft dat goed gedaan. Of last hebben we naar Wachtenbeke gereden. Nu hebben we naar Wachtenbeke gereden. Toen hebben we weer veel kilometers gedaan. We hebben wat naar dingen geweest. Hoe was het weer? We noemden dat nu weer? Plankdal, dat ik dat de vorige race. Warredal, dat was ook weer een schone race. Met die auto, dat is eigenlijk stiffieste, een beetje race met die auto. En ik wil er eigenlijk ook bedanken voor te kijken naar mijn avontuur, toppen met mijn poes dat ik. Ze loopt daar, maar ze loopt dan in het donker, je kan ze niet zo goed zien. Het is een beetje donkere poes nu. Ja, even mag tegen dat je er naartoe kijkt naar je avontuur en een beetje doordoen en een keer zwemmen en een keer kajaken en we hebben een stief schone week achter de rug. Ik ga dat zeker weten nog doen, ik ga dat stief veel filmpjes maken. Ik ga dat zeker weten doen. Maar ja, ik wil inderdaad bedanken voor dat ik allemaal te bekijken. Want we gaan nu stel af 5 filmpjes. Nou, het totaal 5 vlogs achter elkaar. En ja, kijk, echt wel dikke vette stieve, dikke vette merci voor allemaal te bekijken. En ja, dat doet me niet wat. Dat doet me echt wat dat je er naartoe kijkt naar dat zeer dat ik eigenlijk allemaal zit te kletsen. Hallo, tot de volgende YouTube video. Want ja, hey, niemand zit er steden voor YouTube video's te maken. En over van alles en nog wat. Auto's, misschien nog een skateboarden, misschien nog een snowboarden, dwaze in. Noem maar op. En als je zelf dat net moet maar in de reacties zetten. Hallo. En nog een keer bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. En dan kan je zwaaien naar die 30.